Nou, Sje. Gaan we dat samen zeggen? Kom. 3, 2, 1. Nou, Sje. Stop maar. Hallo maten, wij zijn Mathilde en Melissa en wij zijn voor de zevende hemel. Maten. Maar we zijn niet echt Fries. Nee, we kunnen niet echt goed Fries praten, maar goed. Het enige wat ik kan zeggen is, door deze mijn beste maat. Ja, en kijk krek. Hey, oh we hebben nog 36. We hebben nog 36, 35. Maar in ieder geval. Door deze mijn beste maat, door deze mijn beste muziek. Akkoeien. En we wonen wel in Friesland, valt mee. Valt mee. We blijven Brabant in de kont. Ja, het valt tegen en we kunnen geen Fries, sorry. Helaas. En joh, kwek is de tijd om. Want weer gaan, hè? Akkoeien, Piet. Akkoeien. Zie je.